We zullen het voorlopig doen met een mooi wat koel weertype. Gewoon wel is de temperaturen in deze tijd van hier zomer bij de zonnetje 18 of 19 graden en dan de hoogste temperaturen in het oosten van de provincie. Dat is nou ik was zo, maar de temperaturen binnen legen. Joen en vannacht bewolking, kans op mist, misschien wel dichte mist en een temperatuur om bij de 10 graden heen. De noordwestenwind is zwak, krijgt 1 en 2. En dan morgen dag. Een dag met bewolking, uit een toch rein, lichte rein, soms ruint het even wat steviger. Dus even een droegere periode en de temperatuur 16 en 18 graden. De wind is zwak of matig en die komt meestal uit het noordwesten waar en ik wil even wat noordelijker worden. Dan vooruitzien naar een weekend. Nou, laten we eerst maar eens beginnen met vrijdag. Dat wordt een dag met de zinnen erbij en zat het nou lijkt bij u droeg waar. De temperatuur luidt dan samen bij de 15 graden heen. Op sneeuwen is het dan 13 graden. Dan kan de trui aan, de jas aan, een buiken. En op sneeuw is het weer droeg, maar flink wat zitten. En dan wordt het zo'n 14 of 15 graden. En ik denk dat een week de temperaturen oprennen. En ik denk ook dat we een week meer ruim krijgen. Maar we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.